tegenwoordig, verslaving als zodanig is een chronische aandoening. Hè? Ja. Dat is iets, denk ik, wat we de afgelopen 20 jaar wel bereikt hebben. Dat je kunt zeggen van het is een chronische aandoening. Waarbij er allerlei systemen in je hersenen anders geprogrammeerd zijn geraakt door het gebruik van middelen. Beschadigd zijn geraakt, soms ook door het gebruik van middelen. En dat je het kunt opvatten als een chronische ziekte, zoals hypertensie dat is en chronische longklachten, reuma, diabetes, dat soort dingen, die zijn allemaal natuurlijk chronisch. En in dat terrein ligt ook wel de verslaving. Ja. En het brein dat zorgt eigenlijk voor dat verkeerde circuits van beloning worden ontwikkeld, waardoor je een beetje in de war raakt van het lichaam niet meer goed keuzes kan maken of zich kan begrenzen. Nee, dat is denk ik wel een goede omschrijving.